In dit filmpje laat ik even een aantal basisdingen zien over kleur in Illustrator. Ik begin even met een rechthoek. En standaard staat de kleur op wit vulkleur en zwart lijnkleur. Er zijn veel manieren om die kleur aan te passen. Je kan bijvoorbeeld hier in de bovenbalk hier de vulkleur en hier de lijnkleur aanpassen. Dus laten we het eventjes doen. Dus ik heb nu een groenige vulkleur en ik zet de lijnkleur even op rood. Hier de stroke of lijn, kun je de lijndikte mee aanpassen. Doe ik even wat dikker, zodat jullie wat beter zien wat ik doe. Als je nou geen vulkleur wil, dan kun je hier bij de vulkleur op het diagonale rode lijntje klikken. En dat is non of geen. En hetzelfde geldt voor de lijnkleur wat je waarschijnlijk vaker zult gebruiken. Als ik geen lijn heb, dan doe ik dat zo. Wat ik al zei, verschillende manieren om dit te doen. Want ik heb het nu hier in de bovenbalk gedaan. Je moet trouwens altijd met het zwarte pijltje selecteren als je iets aan wil passen. Je hebt ook allerlei paletten die je misschien niet allemaal ziet. Zoals swatches. Nou, daar heb je een aantal standaardkleuren. Je hebt daar ook hele bibliotheken in. En dit zijn een beetje de standaarden die je vaak gebruikt. Dus op die manier kun je, als je de vulkleur voor hebt staan, de vulkleur aanpassen. En dan als je deze naar voren klikt, kan je ook weer de lijnkleur aanpassen. Het kan ook met color. Je kan ook, als je deze hebt geselecteerd, gewoon hierop dubbelklikken. En dan heb je een heleboel kleuren. Dus hier moet je even gewoon gaan uitvinden wat voor jou prettig werkt. Wat ik nog even laat zien is de kleurverlopen of de gradients. Je hebt hier bij je swatches, dus bij je stalen in het Nederlands, al standaard een aantal kleurverlopen erin zitten. En ik kies even gewoon de hele allersimpelste zwart-wit. Nou, nu zie je dat binnen dat vlak het netjes overloopt van zwart naar wit. Het aanpassen van zo'n kleurverloop of gradient in het Engels is altijd een klein beetje tricky. Dat ga ik even laten zien. Je hebt een palet voor gradient en als je die nou niet ziet, dan kan je bij Window altijd paletten aan en uitzetten. Dus je ziet hier wat bij mij aanstaat, zoals color en gradient, staat een vinkje voor. Nou, als ik dat uitklik, dan is die ook weg. Dus zoek het kleurverloop of gradient palet even op bij Window of Venster in Nederlands. Nou, wat je ziet is, ik heb hem nog steeds geselecteerd, anders doet hij niks. De wit, als ik die wil aanpassen, dan kan ik dat op meerdere manieren doen. Ik kan hier mijn staal er naartoe slepen. Ik kan er ook op dubbelklikken en hem hier aanpassen. Maar wat er vaak gebeurt, is als hij wit is, is dat deze er heel anders uitziet. Die ziet er dan vaak zo uit. Dus dan kan je alleen maar alle grijswaardes van wit naar zwart doen. Als je dan op deze kleine streepjes klikt, kan je hem op CMYK zetten of RGB. In dit geval stond hij op CMYK. En kan je bijvoorbeeld door hier te klikken die kleuren aanpassen. Wat je heel vaak ziet is dat als je deze wil aanpassen, dat je bijvoorbeeld hier op een kleur klikt. Maar dan maakt hij hem weer helemaal die ene kleur. Dus ik doe even Command-Z of Ctrl-Z op mijn PC om het ongedaan te maken. Dus dit is altijd nog wel een beetje tricky om aan te passen, omdat het niet altijd in één keer lukt. Maar in dat geval moet je het gewoon even blijven proberen. Nou, wat je hier nog meer in het paletje ziet, ik sleep hem maar even uit, is dat je hem ook nog op radiaal kan zetten. Dat laat ik nog even zien met een rondje, want dat ziet er iets leuker uit. Dus ik pak hier even de ellipse tool. En als je dat rondje nou perfect rond wil hebben, dan hou je de shift ingedrukt. Nu ga ik hem even op radiaal zetten en dan zie je ook gelijk wat er gebeurt. Hij gaat nu van binnen naar buiten, echt in een cirkelvorm verloopt hij. Nou, je kan er ook nog meerdere aan toevoegen, dan zie je een beetje het effect. En hiermee eventueel hoe snel je ze laat verlopen van de ene naar de andere kleur. Dat is eventjes een aantal dingen over kleur. Er zijn natuurlijk nog veel meer manieren, maar zo heb je tenminste weer één manier waarmee je kleur kan maken.